Shalom, shalom, selamat. Goedemorgen. Welcome. Hoe gaat het met jullie? Puji Tuhan. Halleluja. En met jou? Goed, prijs. Halleluja. Vrede en vreugde van onze Heer zullen ieder van ons vervullen. Amin. Damai sejahtera Tuhan yang dari Tuhan akan kita rasakan di tempat ini. Amin. Oke, kita akan mulai. Zullen we gaan beginnen? Oke, mari kita berdoa ya. Laten we gaan bidden. Terima kasih Tuhan untuk hari ini. Dank u wel, Heer, voor deze dag. Biarlah Tuhan Roh-Mu yang Kudus yang memimpin setiap kami. Dat de Heilige Geest ons zal begeleiden. Yang datang dengan terbeban Engkau akan membebaskannya. Degenen die met last komen zullen bevrijd Yang worden. datang dengan terikat Engkau akan melepaskannya. En degenen die gebonden zijn, die zullen los. Bahkan yang sakit Engkau sembuhkan. En die ziek zijn, die geneest u. Karena darah-Mu Yesus, Want uw bloed, Jezus, yang telah memerdekakan kami. heeft ons bevrijd. Dan bilur-bilur-Mu Yesus En uw striemen, menyembuhkan setiap kami. het geneest in ieder geval. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Pimpin Jezus. kami yang Roh Kudus. Begeleid ons, Heilige Geest. Terpujilah namamu. Geprezen zij uw naam. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Amin. Amin. Yes. Mari kita akan sama-sama nyanyikan Open the Eyes Laten of we My dit gaan Heart. zingen. Lord. Open the eyes of my heart, Lord. Yes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up.
biasa Tuhan kita. We say hear the command for endure. And that when you hear, listen up, Jesus. Mari kita makan diri. Kita sama-sama bagi berdiri. Laten we gaan opstaan. Yes.
net zoals is uw liefde. Te wonderlijk om te begrijpen. Mooier dan kan ik omschrijven. Halleluja. Met diep ontzag aanbied ik u. Yes, Jesus. Ora masyarakat, aanbid hem. Ora mantakara masyarakat, ora masyarakat. We zijn klaar om te worden. Luister, Heer Jezus. Laat uw geest storten in ons allemaal. Halleluja, Jezus. Yes. U bent mooier dan ik kan omschrijven. Oh, Vader.
Heer, alleen u aanbidden wij en maken wij groot. Ini kami Tuhan. Dit zijn wij. Kami datang di hadapan-Mu. Wij komen hier in uw aangezicht. Kami mencari wajah-Mu. En we zoeken u. Karena di dalam hadirat-Mu ada segalanya. Want in uw aanwezigheid, daar is alles. Kami perlu Engkau. Wij hebben u nodig. Kami perlu tuntunan yang daripada Engkau, We ya hebben Bapa. uw leiding nodig. Terima kasih. Dank u wel. Kami hanya dapat mengucap syukur untuk perbuatan-Mu yang ajaib di dalam We kunnen alleen kehidupan maar kami. dank zeggen voor hetgeen wat u heeft gedaan in ons leven. Engkau menjadikan kami biji mata-Mu. Dat wij uw oogappel mogen zijn. Engkau memilih kami untuk menjadi anak-anak. Dat u ons heeft uitgekozen om kinderen van u te zijn. Terima kasih. Dank u. Kasih-Mu yang luar biasa. Uw liefde is buitengewoon. Engkau menjadikan yang tidak ada menjadi ada. Dat wat er niet is, dat zal er zijn door u. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Hari ini kami hanya mau mengucap syukur Tuhan. Deze dag willen we alleen maar dank zeggen. Karena kami sehat. Dat we gezond zijn. Kami kuat. Dat we krachtig zijn. Kami boleh ada di tempat ini. Dat we hier mogen zijn. Semua ini hanya anugerah-Mu yang luar Het is biasa. alleen maar door uw genade. Engkau berkati setiap anak-anak-Mu di tempat ini. En we bidden voor alle kinderen hier op deze plek. Apapun yang menjadi kerinduan hatinya Tuhan. Dat het hartsverlangen van een ieder. Engkau sendiri yang dapat mengisinya dan memberi jawaban Tuhan. Dat u het mag vullen en dat u het mag beantwoorden. Terima kasih. Dank u wel. Biarlah Engkau tuntun ibadah kami ini. Dat u deze dienst mag leiden. Karena kemuliaan hanyalah bagi Engkau Raja di atas Dat segala alle raja. loofprijs en aanbidding gaat terug naar u. Yesus Kristus Tuhan. Onze Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Silahkan duduk. Dat is zitten. Kinderen boleh maju. Kita mau Soms gewoon kinderen kunnen naar voren komen. kita mau berdoa We willen voor ze bidden. untuk the next generation ya. Voor onze volgende generatie. Luar biasa. Amin. Buitengewoon. Yes.
Ya, Bapak kami mengucap syukur untuk setiap anak-anakmu. Heer, wij danken u voor al deze kinderen. Inilah anak-anakmu yang akan menjadi penerusmu Tuhan. Heer, deze kinderen zullen verder volgen. Engkau akan pakai hanya untuk kemuliaan namamu saja Tuhan. Dat u zullen gebruiken alleen voor uw koninkrijk. Dimanapun mereka berada Tuhan. Waar ze ook gaan. Dia akan engkau lindungi, engkau berkati. U zult over ze waken, u zult ze zegenen. The memory of the righteousness is blessed. Terima kasih untuk guru sekolah minggu Dank u wel Tuhan. ook voor de zondagschool, Heer. Biar sukses dalam segala yang diperbuat. Dat zij ook succesvol zal zijn in Apapun alles yang wat zij menjadi doet. kerinduan hatinya, Wat haar hartsverlangen ook Engkau is. saja yang dapat memenuhinya di dalam U zult nama het vullen in Yesus. de naam van Jezus. Terima kasih. Dank u wel. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Yes. Puji syukur. Prijs de Heer Ya. Ya, kita ada lagi di tempat ini. dat we vandaag weer op deze plaats mogen zijn. Tentu dengan penuh sukacita. Amin. Natuurlijk vol vreugde. Yes. Amen. Kita datang untuk memuliakan dan meninggikan Yesus Wij Tuhan. komen hier om hem te verhogen. Ya. Kita hanya bisa mengucap syukur. En het enige wat wij kunnen doen is het danken. Mengucap syukur kalau keadaan kita ini baik. Dat we mogen danken dat onze situatie goed is. Kita sehat. Dat we gezond zijn. Ya, kita boleh melakukan apa yang kita ingini. Dat we mogen doen wat wij verlangen. Itu luar biasa. Dat is buitengewoon. Kita bisa bernafas saja kita mengucap syukur. We moeten alleen al danken dat we kunnen ademen. Kita harus sadar We moeten beseffen bahwa kita ini orang-orang yang dipilih. dat wij uitverkoren zijn. Ya, kita mau memakai kehidupan kita ini hanya untuk kemuliaan nama. Dat we ons leven dan ook echt mogen gebruiken om zijn naam te verhogen. Kita dipakai untuk menjadi berkat untuk orang Dat we lain. gebruikt mogen worden om een zegening te zijn voor een ander. Ya, kita ini sudah dipilih Wij zijn al uitgekozen untuk menjadi penyambung lidahnya. dat wij een deel mogen zijn van zijn tong. Untuk kita memberitakan Injil. Dat wij getuigenissen mogen geven. Even mogen evangeliseren. Sadar bahwa kita ini adalah orang pilihannya. Dat wij beseffen dat wij uitgekozen zijn. Kita langsung ke Roma 8. Boleh kita Ga naar Romeinen 8, ya. Kita boleh baca 1 sampai 4. vers 1 tot en met 4. Yes. Het is duidelijk dat mensen die van Christus Jezus zijn, niet veroordeeld zullen worden. Amen. Ya, 2 alsjeblieft. Doordat u met Christus Jezus verbonden bent, geldt voor u de nieuwe wet. De wet van de geest. De wet van het leven. U bent losgemaakt uit de wurgende greep van de zonde en bevrijd uit de macht van de dood. Amen. Yes. Het was voor de wet niet mogelijk te bevrijden, omdat zij stuk liep op de zwakheid van de menselijke natuur. Daarom heeft God zijn eigen zoon gestuurd, die net als de zondige mensen een menselijk lichaam had. Om ons te bevrijden van de zonde heeft hij het oordeel van God op zich genomen. Amen. Nu wordt aan de eis van de wet voldaan, want wij doen niet meer onze eigen zin, maar laten ons leiden door de Heilige Geest. Amin. Amen. Mungkin temanya saya kata life through the Spirit. Ons thema is het leven door de Heilige Geest. Amin. Amen. Karena kita sangat butuh Heilige Geest untuk menjalani hidup ini. Amin. Dus we zijn eigenlijk blind als we niet wandelen met de Heilige Geest. Oleh karena itu kembali ke vers 1 alsjeblieft. Als we dan weer terugkijken naar vers 1. Ja. Therefore there is no condemnation for those who are in Christus Jesus. Het is duidelijk dat mensen die van Christus Jezus zijn niet veroordeeld zullen worden. Amen. Kita tidak lagi veroordeel dengan apapun yang telah kita lakukan. We zullen niet meer veroordeeld worden. Karena Want kita sudah menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. omdat wij Jezus al hebben aangenomen als Heer. Manusia boleh berkata kamu begini, kamu begitu. De mens mag Maar, zeggen jij doet dit en jij doet dat. tetapi pada waktu kita menerima Dia sebagai Tuhan dan Juru Maar wanneer Selamat, wij onze Heer hebben aangenomen, Dia katakan there is no dan condemnation. zal er ook geen veroordeling meer zijn.
Memang ada hal-hal yang harus kita perbaiki, tentu. Er zijn zeker dingen die wij steeds moeten verbeteren. Tapi pada waktu kita menerima Yesus, Maar het moment dat wij Jezus kita aannemen tahu en wij weten, Dia sudah menebus dosa en kita. Hij heeft onze zondes al weggenomen, Condemnation itu tidak lagi ada di dan kita. is er geen veroordeling meer met ons. Ya, karena kita dibebaskan Omdat oleh we darah Yesus. vrijgezet zijn door zijn bloed. Tetapi kita harus kembali lagi menjalankan, membenahi kehidupan Maar kita. natuurlijk moeten wij nog steeds de juiste pad volgen en onszelf verbeteren. Selama kita masih hidup, kita harus memperbaiki hal itu. Zolang wij leven moeten we onszelf verbeteren. Amen. Amin. Amen. Tapi kita tidak lagi di condemnation, di veroordeel dengan hal-hal yang dulu pernah kita lakukan. Maar we zullen niet meer veroordeeld worden voor de dingen die wij vroeger hebben gedaan. Karena kita tahu kita mau membenahi, mau membenarkan We willen segalanya. onszelf verbeteren. Jangan terintimidasi dengan hal-hal itu. Raak er niet geïntimideerd door. Kita masih berbuat salah, ya tentu. Maken wij fouten? Ja, natuurlijk. Tapi kita tidak lagi melakukan hal-hal yang dulu pernah kita lakukan. Maar we doen niet meer de dingen die we vroeger hebben gedaan. Saya masih berbuat salah, tentu. Maak ik nog steeds fouten? Ja, zeker. Saya masih manusia. Ik ben nog steeds mens. Tetapi saya tidak mau lagi melakukan hal-hal yang dulu saya lakukan itu tidak benar Maar ik semuanya. wil niet meer de verkeerde dingen doen die ik in het verleden heb gedaan. Itu harus dirubah. Dat moet veranderd worden. Ya. Kita coba nih, bayangkan nih. Bagaimana kurang baiknya Yesus kepada kita. Hoe goed is Jezus wel niet voor Amen. ons? Amen. Amen. Sudah dosanya dihapuskan. Hij heeft onze zondes al weggewist. Veroordelen itu, tuntutan itu diangkat oleh Dia. Alle veroordeling is ook al op hem genomen. Tapi hanya dan Dia di firman-Nya Dia katakan In zijn woord wordt gezegd bahwa apapun yang pernah kita lakukan itu tidak pernah diingat-ingat Dia. dat wat de verkeerde dingen die we ooit hebben gedaan, daar denkt hij niet meer over na. Tetapi yang Dia minta, mari dibenahi. Maar wat hij vraagt is, verbeter jezelf. Ikuti apa yang menjadi perintahnya. Ja, volg zijn wetten. Semuanya ada di firman. Alles staat al geschreven in de Bijbel. Kalau saya selalu mengingat apa yang pernah saya lakukan dulu, Als ik zelf nadenk over de dingen die ik vroeger heb gedaan, ya dosa-dosa yang saya al lakukan, die zondes die ik heb begaan, saya tidak akan pernah bisa maju. dan zou ik nooit vooruit kunnen komen. Tetapi saya katakan, Engkau sudah memilih aku Maar Tuhan. ik denk, Heer, u heeft mij al uitgekozen. Saya akan berjalan En ik zal wandelen sesuai dengan apa yang menjadi kehendak-Mu, zoals u wil. sehingga apa yang saya perbuat itu salah menjadi dibenarkan. Dat hetgeen wat ik fout heb gedaan, dat ik dat kan veranderen. Itu aja. Is dat moeilijk? Is dat moeilijk? Nee. Samen met Jezus. Is dat moeilijk? Nee. Karena apa? Tuhan itu tidak mengikat kita. Want de Heer weet waarom, hij houdt ons niet vast. Kita diberi vrijwillig. We hebben een vrije wil gekregen. Je doet het. Ya. Silakan. Ga je gang. Koreksi sendiri apa yang harus engkau betulkan. Corrigeer jezelf. Saya tidak bisa bilang ke anak saya aja, kamu harus begini, kamu harus begitu. Ik Nggak kan niet meer bisa. tegen mijn eigen kind zeggen, jij moet zo, jij moet zus. Saya hanya bilang, ini loh yang benar ini. Ik kan wel zeggen, nou kijk, dit is het juiste om te doen. Dia mau lakukan apa tidak? Of zij dat zelf wil doen, Keus. dat is aan haar eigen keus. Itu tugas kita. En dat is onze taak. Ya. Ya, jadi di ayat 1 ini Dus in vers 1, Paulus menunjukkan bahwa hidup tanpa anugerahnya Paulus laat zien dat het leven zonder de genade, satu adalah kekalahan, zonder de genade van Christus is dan eigenlijk, je lijdt verlies. kesedihan. Je hebt bedroefdheid, je bent bedroefd. Ketiga, En ten perbudakan kepada dosa. En je bent eigenlijk slaaf aan de zonde. Karena anugerahnya itu Maar door de genade dihapus oleh. is alles gewist. So, kita tidak akan lagi menjadi orang yang kalah. We zullen geen verliezers meer zijn, Tapi kita menjadi overwinnaar. maar overwinnaars. Bagaimana caranya? En hoe doen we dat?
perbaiki apa yang harus kita perbaiki. Door te verbeteren en te corrigeren wat in ons eigen leven is. Selama kita masih hidup, kita harus terus. Zolang we nog leven, kunnen we dit doen. Amen. Ini kans. Dit is een kans. Nanti kalau kita sudah dipanggil ke rumah Bapa, kita tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Als de Heer ons dadelijk weer oproept naar de hemel, dan kunnen we niks meer doen. Tapi selama kita masih hidup, Dus zolang we nog de tijd hebben, itu hanya tugas kita perbaiki saja. laat ons taak dan zijn om onszelf te blijven verbeteren en te corrigeren. Saya senang slogannya Nike. Ik vind de slogan van Nike altijd leuk. Just do it. Ja, Dat is, ya kan? Ja. Dat is bagus sekali kalau Nike punya slogan Die itu. slogan die, is heel goed. Itu juga yang harus kita lakukan. Just do it. Dat is het. We moeten het gewoon doen. Nggak usah pikir ya nanti begini, ya nanti begitu. Niet Nih, twijfelen en denken, oh nee, en dan dit en dan zus. kalau Roh Kudus sudah taruh di hati kita, Als de Heilige Geest het al in ons heeft geplaatst. kita ikutin saja. Laten we het dan doen. Contoh, Voorbeeld. mungkin kita diingatkan untuk memaafkan seseorang. Misschien worden we herinnerd om iemand te vergeven. Ya, just do it. Doe dat dan. Jangan pikir, oh dia yang salah kok enak aja. En niet zeggen van ja, maar hij zat fout. Masa saya yang mesti minta maaf? Hoezo zou ik dan vergeving moeten Ya, vragen? just do it yang Just do happy it. kita. Weet je, uiteindelijk zijn wij degene die daar blij van worden. Amin. Amin. Saya selalu pikir selama saya masih hidup, saya mau melakukan perbuatan yang baik. That's it. Wat ik denk is, zolang ik nog leef wil ik het beste doen. Mungkin saya kasih kesaksian sedikit. Zo een getuigenis geven Afgelopen donderdag, tanggal 6 Juni, op 6 juni. ya, saya menghadiri begrafenis Zijn we naar een begrafenis geweest ya, di Geleen. in Geleen. Suami saya mendapat app dari salah satu pekerja kita dulu yang di sini, Er was een oude ya, werker Ja, van die ons zie die je. hier heeft bediend. Die Saya- stuurde een ya, app naar onze voorganger. papanya meninggal. Dat zijn vader was overleden. Waktu dia tanya, En wat vroeg hij toen? wat gaan we doen? Dia tanya, suami saya. Dus de voorganger vroeg, wat gaan we hiermee doen? Kami dengan vrede hart, zeg maar, dengan hati yang bebas. Met een vredig hart. Kami tidak ingat lagi apa yang sudah terjadi 5-6 tahun yang lalu. No, Wilden we niet meer nadenken over wat er 5-6 jaar wel niet was yang gebeurd. heftig itu. Al het heftige wat er was gebeurd. Saya bilang, ya, wij doen het. Het enige wat we hebben gezegd is, ja oké, wij doen het. Gimana keadaannya nanti di sana, I don't know. Hoe die situatie zal zijn, dat weten we niet. Tapi kita vrede, kita ke sana. Maar vanuit ons hart, ja, er is vrede. Er wordt iemand vraagt naar ons, dus we komen. Tapi dia bilang di Geleen. Het is wel een Geleen. Oke, 2 uurtjes, toch? Ya, oke. Pendek cerita, akhirnya kita pergi ke sana. Dus uiteindelijk zijn we daar naartoe gegaan. Dengan saya mengucap syukur, kami mengucap syukur sekali. We waren ontzettend dankbaar Kami datang ke situ boleh menjadi berkat. dat we daar naartoe mochten gaan en een zegening mochten zijn. Relasi kami boleh diperbaiki. Dat die relatie weer hersteld mag worden. Kami boleh tertawa, boleh dengan sukacita Dat we weer berbicara. kunnen lachen en kletsen met elkaar. Saya bilang, Tuhan, Ik dacht, Heer, itu rencanamu yang tidak pernah dat is kami. uw wil. Saya tidak pernah berpikir bahwa saya akan herstel dengan orang Ik tersebut had nooit kasarnya. bedacht om eigenlijk een herstel te vinden met deze mensen. Maksudnya bertemu kembali lah. Of in ieder geval weer bij elkaar te komen. Bisa bicara dengan normal Dus kembali. dat we ooit weer normaal een gesprek met elkaar aan zouden gaan, dat had ik niet gedacht. Tapi Tuhan Maar de Heer, melalui begrafenis. vanwege die begrafenis. Saya bisa bilang pada waktu itu, Ik had ook kunnen zeggen, Nek, saya tidak mau ikut. Benar? nee, ik ga niet mee. Jauh lagi. Het is ver. Buat apa? En voor wie? Tetapi there is no condemnation. Maar er is geen veroordeling. Kalau Tuhan saja mengampuni saya. Als alleen Jezus al mij kan vergeven, Siapa saya Wie tidak ben bisa ik? mengampuni orang dan lain. hoef niet een ander te kunnen vergeven. Amen.
Tuhan kita luar biasa kalau saya. Onze God is zo goed. Puji Tuhan, Prijs de Heer. semuanya berjalan dengan baik. Het is allemaal goed verlopen. Oleh karena itu kita sebagai anak-anaknya En zo zijn wij een kind van God. harus sangat menyadari En ik besef het. setiap kita dipakai oleh Tuhan. En ieder van ons wordt gebruikt door de Heer. Caranya bagaimana? Op welke manier? Dia yang tentukan. Dat zal de Heer u laten zien. Kalau kita mau menjadi pemenang, Als wij een overwinnaar willen zijn, kita harus mengikuti apa yang menjadi kehendaknya. dan moeten wij zijn wil volgen. Kita mau vrede, Als wij vrede willen, jangan bikin rusuh sama orang. denk dan niet aan ruzie met iemand anders. Jaga hal itu. Daar moet je over waken. Suami saya selalu bilang sama Mijn saya, man zegt altijd tegen mij, biar orang membicarakan hal-hal jelek tentang kita, laten mensen maar praten over ons, tetapi jangan kita membicarakan hal-hal jelek tentang maar orang laten lain. wij niks lelijks zeggen over een ander. Biar orang bilang kita begini, biar Laat ze maar orang praten, bless him, bless. Amin. zegen hen. Sabar saja. Kita tidak usah balas lagi. We hoeven niks meer terug te doen. Ya. Di pas de hoofdstuk 8 ini, In dit hoofdstuk, hoofdstuk 8, Paulus memberitahukan kita laat Paulus ons weten bahwa kehidupan rohani, dat het geestelijk leven, kemenangan atas dosa, het overwinnen van zonde dan persekutuan dengan Tuhan, en het, de relatie met God, itu terjadi melalui persatuan dengan Kristus. dat komt door de eenheid met Christus. Pada waktu kita mendengar apa Roh Kudus katakan, Dat wanneer wij luisteren naar wat de Heilige Geest zegt kita lakukan. en wij dat doen, Dan itulah kehidupan rohani kita pun akan bertumbuh. dan zal onze geestelijk leven ook groeien. Kita pasti akan mulai step by step. En dat zal zeker stap voor stap zijn. Kita tidak usah langsung, dari sini langsung naik ke tingkat 6. We hoeven niet van de ene level naar helemaal omhoog te gaan. Ikutin saja. Volg maar gewoon, Step, step. stap voor stap. Pasti kita akan berhasil. En dan zullen we zeker succesvol zijn. Oleh kita, dengan menerima dan mengikuti pimpinan roh, Door de leiding van de Geest, maka kita bisa dibebaskan dari kuasa dosa. door de leiding van de Heilige Geest te volgen en te aanvaarden, worden we bevrijd van de macht van de zonde. Makanya tadi saya bilang, pelan-pelan aja, Ik zei net ook nog maar rustig aan, stap voor stap. Volg het maar Satu-satu. gewoon. 1. En dan weer nog 1. Stap voor stap. Apa? Stap voor stap. Step, ya, step for step. Pelan-pelan. Waktunya Tuhan. Want de tijd van de Heer. Jangan mau langsung, saya mau cepat-cepat. Nee. Het hoeft niet allemaal Tuhan zo juga snel nggak snel. bilang suruh begitu kok. Dat zegt de Heer ook niet. Jangan kayak Indomie instan plut langsung makan. Niet dat het gewoon instant is, zoals in de... Ya, tapi tidak Tuhan bilang. Prosesnya itu Tuhan tahu satu persatu. De Heer kent het proces. Kamu mau cepat? Wil je snel, Lakukan cepat. dan moet je ook snel handelen. Kamu mau lambat-lambat? Je wil rustig aan Dit doen, boleh juga. langzaam aan doen, mag ook. Itu bebas. Oke. Daar bent u vrij in. Oke, kembali vers 2, Romeinen Romeinen 1, Romeinen 8 vers 2. Ja. Yes. Doordat u met Christus Jezus verbonden bent, geldt voor u de nieuwe wet. Nou, De wet van de geest, de wet van het leven. U bent losgemaakt uit de wurgende greep van de zonde en bevrijd uit de macht van de dood. amen. Amen. Ini bicara tentang hukum roh, de wet van geest, ya. Roh Kudus yang bekerja dalam hati kita orang percaya. De Heilige Geest werkt in de harten van de gelovigen. Kita orang percaya kan? Amin. Wij zijn gelovigen, amen. Berarti dia bekerja pada setiap kita kan? Dus Hij werkt in ons, amen. Bukan hanya di saya kan? Niet alleen bij mij toch, Pada kalian, Bapak Ibu juga toh? maar ook bij u. So. Roh Kudus memasuki kehidupan kita, orang-orang yang berdosa, De Heilige Geest komt het leven van een zondaar binnen.
Dan dia yang memberitahu kita apa yang harus kita perbaiki. Benar? En hij laat ons weten waarin we onszelf moeten verbeteren. Dialah penolong kita. Hij helpt ons daarbij. Saya saksian lagi sedikit. Nog een getuigenis. Waktu anak-anak saya 2 masih tinggal di rumah. Toen mijn 2 kinderen nog thuis woonden. Kurang umur berapa itu? Kurang 18 sama 13 en 18 jaar gitu. Kita selalu ada mesbah keluarga, benar? Dan hadden we altijd een family altaar. Ya, 5 minuten, 10 minuten. Ja, toch? toen hadden we Ya. bidden samen. Jam 8 begitu. Om 8 uur. Pada suatu hari kita sedang berempat berdoa. En toen waren we een avond met Ja. z'n 4 aan het bidden. Terus Tuhan ingatkan En de Heer liet mij nadenken tentang dosa saya yang tersembunyi. een zonde die echt een geheim was. Ya, yang saya tidak mau ingat lagi. Waar ik echt Saya- nooit meer aan wilde denken. Saya berusaha untuk menekan, untuk Ik wilde het melupakan. wegduwen, wegstoppen. Tapi Roh Kudus Maar de pada Heilige malam Geest liet mij weten. ini harus kamu openbaar kepada, minta maaf kepada kedua anak. Ik moest het laten weten aan de kinderen en om vergeving vragen. Saya langsung ke suami saya pegang Meteen naar mijn man. Masih En, ingat? ja, ik weet waar het Ini saksinya karena saya di depan ini dia ini Dit is mijn saksinya. getuigenis en zij is ook mijn getuigenis. Saya tahan lagi di situ. En ik hield het vast, Nee, want ik wilde het saya niet vertellen. malu Tuhan. Ik was zo verlegen. Malu sama Schaamde dosa me. yang saya buat itu. Ik schaamde me van die zonde. Tapi Tuhan bilang, kamu mau bebas? Maar de Heer zei, wil je vrijgezet worden? Kamu mau anakmu tahu dari mulutmu apa dari orang lain? Wil je dat je kinderen het horen van jouzelf of van anderen? Dan saya sampaikan hal itu. En ik heb het toen verteld. Saya minta maaf kepada Ik heb 2 anak vergeving saya. gevraagd aan mijn kinderen. Dia dengan lakonnya, ya, oke, it's okay. Klaar. En wij reageerden heel erg, Ja. oké. Itu dia luar biasanya Roh Kudus. En dat was de Heilige Geest. Dia nggak marah, Zij waren niet dia boos. mereka tidak menuduh. En ze veroordeelden me niet. So, ya oke mama. Ja. Maaf, nangis berempat desit kelar We pulang hebben vergeving ketawa. gevraagd, gebeden, gehuild en daarna was alles weer goed. Sampai detik ini pun saya tidak ada yang harus saya simpan. En ik hoef het allemaal niet meer te bewaren of geheim te houden. Mereka tahu apa yang saya lakukan. Zij weten wat ik heb gedaan Saya sudah minta maaf. en ik heb vergeving Mereka gevraagd. memaafkan saya. En zij hebben mij Amen. vergeven. Amen. En ik ben vrij. Tidak, pada waktu tidak enak buat saya. Op Tentu dat tidak moment enak. was het echt heel lastig. Sampai pada waktu Roh Kudus katakan, do it, just do it. Maar toen de Heilige Geest zei van je moet het vertellen. Dalam 10 menit saja semuanya jadi vrede. En in 10 minuten is alles veranderd en kwam er vrede. Amen. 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 Tuhan kita luar biasa. Amin. Ons God is zo goed hè. Jadi kita lakukan sajalah begitu. Dus we moeten het gewoon doen. Karena kita tahu hukum roh itu bekerja pada saat orang percaya menyerahkan dirinya. Deze wet van de geest werkt wanneer gelovigen zich overgeven. Dan dia di situ bekerja. En gaan gehoorzamen aan de Tadi geest. saya Dan bilang. werkt de geest. Karena tidak ada paksaan di dalam Tuhan. Er wordt niet gedwongen in de geest. Keuzenya ada di kita De keuze sendiri. blijft bij onszelf. Wil je doen of wil je niet doen? Dat is het zo. Pada waktu kita bilang yes, Wanneer wij zeggen ja, ik ga het doen, dia langsung bekerja. Bam. dan werkt de geest ook meteen. Tuhan kita yang luar biasa, amin. God is goed. Oké. Ayat 4 en 5, alsjeblieft. Yes. Yes. Romeinen 8, 4 en 5. Heb je? Oh, nggak ada ya. Coba kok 4 en 5, yes. Romeinen 8, 4 en 5.
Romeinen 8, 4 en 5. Yes. Ja. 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 Yes. Oké. Nu wordt aan de eis van de wet voldaan. Want wij doen niet meer onze eigen zin, maar laten ons leiden door de Heilige Geest. Amen. 5. Wie zijn eigen zin doet, denkt en leeft alleen op natuurlijk vlak. Maar wie zich door de Heilige Geest laat leiden, denkt en leeft geestelijk. Amin. Roh Kudus yang ada di dalam kita memungkinkan kita untuk hidup benar. De Heilige Geest in ons stelt ons in staat rechtvaardig te leven. Jadi bisa rechtvaardig leven? Dus kunnen wij rechtvaardig leven? Yes. Ja, Bisa. dat kan. Masih membuat kesalahan? Ya tentu Maak je juga. nog steeds fouten? Ja, dat ook. Tapi kita bisa membenarkan hidup kita. Maar we verbeteren ons leven, constant. Oke. Mari coba boleh lihat Matius 5 En dan kijken we in Matthäus 5, ayat 17. vers 17. Yes. Denk niet dat ik ben gekomen om de wetten van Mozes en de woorden van de profeten opzij te schuiven. Ik ben juist gekomen om er de volle betekenis aan te geven. Yesus datang di sini dibilang bukan Yesus datang untuk menggenapi hukum Taurat. Ya. Jezus is gekomen om het te volmaken. Saya mau sekali bahwa dia datang untuk menggenapi hukumnya yang 10, benar? 10 hukum Taurat. De 10 wetten, ja, Ya. van Mozes. Ja. Jadi dengan kata lain kita Met bisa andere woorden, hidup benar ini. We kunnen rechtvaardig leven. Karena dia datang untuk menggenapi 10 perintah Allah itu. Want Jezus is gekomen dat die 10 wetten Wordt 2 ja. Die 10 wetten worden er 2 gemaakt zodat we rechtvaardig kunnen Ya, leven. sehingga dia genapi. Karena kalau kita mengikuti hukum Taurat itu kita tidak mungkin berhasil. Want het is veel lastiger om die 10 wetten te volhouden, om daaraan vast te houden. Oleh karena itu dia datang, En dia daarom is genapi Jezus gekomen. sehingga menjadi 2. Coba kita En nu zijn lihat er 2 wetten gekomen. Matius in plaats van 10. 22 Als we kijken in Matthäus 22, ayat 36 sampai 40. vers 36 tot en met 40. Coba kita lihat sini ini. Bahwa kita bisa untuk hidup benar. Dat we dus rechtvaardig kunnen leven. Oké. Eh, Ja, 36 tot met 4. Ja. Dit is in Engels. 22 Master. en dan vers 36. Yes. 22, 36 en 40. Meester, wat is het belangrijkste gebod in de wet van Mozes? Jezus antwoordde: heb de Heere uw God lief met heel uw hart, met heel uw ziel en met heel uw verstand. Dit gebod is het eerste en het belangrijkste. Het tweede gebod komt op hetzelfde neer. Heb uw naaste net zo lief als uzelf. Deze 2 geboden zijn de basis van de hele wet en de profeten. Coba ke ayat 40-nya lagi. Vers 40. Deze 2 geboden zijn de basis van de hele wet en de profeten. Firman katakan, Het woord zegt dus, jadi dibagi 2. Bukan 5, bukan 3, 2. het is nu in 2 gedeeld. Jadi kalau dari 10 ini, Van deze 10 bilangnya wetten, 10 buah ini, deze 10 dibikin vruchten, 2, benar? hebben we er 2, zijn er nu Karena 2. Tuhan tahu ini kita sanggup lakukan. Ja, want de Heer weet, die 10, dat is lastig voor ons om na te Ya, komen. dibikin 2. Dus Oke? hij heeft er 2 van gemaakt. Jadi dari buah ini bisa nanti berkembang dan berkembang tentunya ya. Ja, dus van deze 10 vruchten Dus komen er 2, 2 dari bawah itu terus ada. en dan Ja. volgt de rest. Kembali ke ayat 37. Als we dan kijken in vers 37. Yes. Jezus antwoordde: heb de Heere uw God lief met heel uw hart, met heel uw ziel en met heel uw verstand. Ini een pakket. Dit is een pakket. Kalau kita mau mengasihi Tuhan, Als wij God lief willen hebben, bukan hanya dengan mulut kita,
Niet alleen met ons mond, tetapi dengan verstand maar kita, met ons verstand, dengan ziel met kita, ons ziel, dengan tiga hart, deh. ziel en uw verstand. Heart. Ya, itu satu paket. Dat is Jadi één pakket. kita nggak bisa lepas. Daar kan Kalau je niet engkau vanaf. kita bilang aku mengasihi engkau Tuhan, Als wij zeggen, ik hou van u, berarti dengan verstand, heart, and ziel. juist. Heel jullie gaan maar geest. Alles. Total surrounded. Ja. Itu dia. Amen. Total. Jadi nggak usah mikir lagi, ya tapi ini begini mah. Nee, total aja. Bas, Dit is een aku totale mengasihi. overgave. Ik hou van u. Nanti itu dia akan memberi kekuatan itu. En daarin zal God u kracht geven. Ya, in paket. Kedua, En ayat tweede. 39, 39. 39 zegt, het tweede gebod komt op hetzelfde neer. Heb uw naaste net zo lief als uzelf. Ini pun satu paket. Dit is ook weer een pakket. Apa? Heb uw naaste net zo lief als In je medemens. uzelf. Ini yang uzelf ini penting. Dat stukje van uzelf is heel belangrijk. Ya, kita mungkin suka bilangnya kasihilah sesamamu saja. Vaak zeggen wij, je moet je vijand lief hebben. Tetapi uzelfnya ini, Maar uzelf kasihilah lief hebben, dirimu sendiri ini. uzelf lief hebben, Kenapa? is heel belangrijk. Waarom? Engkau tidak bisa mengasihi orang lain U kunt niet van een ander houden kalau kita tidak mengasihi diri kita als dulu. u niet van zichzelf houdt. Kalau kita penuh merasa, ya saya ini tidak layak Tuhan. Als we zeggen, ik ben niet waardig. Saya ini orang berdosa Oh, ik Tuhan. ben maar een zondaar. Bagaimana engkau bisa mengasihi sesamamu? Hoe kunt u dan uw medemens lief Amen. hebben? Amen. Amen. Ini satu paket juga. Jadi Dit is ook een dua, pakket. tadi Er zijn satu ya. 2 geboden. Yang satu tadi kasihi De eerste was, heb God lief. Medri. Ja. Oh ya. Sekarang ini kasihilah sesamamu net als uzelf. En het tweede gebod is, heb uw naast lief, net zoals uzelf. Gak mungkin saya bisa mengasihi saudara Ik zou niet van u kunnen kalau houden saya tidak vrede sama diri saya. als ik geen vrede zou hebben met Kalau mezelf. saya tidak mengasihi diri Als ik saya. niet van mezelf zou houden. Kesaksian lagi. Ini kejadian karena pada diri saya. Dit is mij overkomen. Saya orangnya tidak bisa mengasihi orang lain. Ik kon niet van andere mensen houden. Yang saya pikirkan anak dan suami saya. That's it. Ik dacht alleen mijn man en mijn kinderen. Klaar. Orang lain. Andere mensen. Nee. Suatu hari, En op een dag salah satu sponsor saya, kwam mijn schoonzus. dia bilang, kamu hanya mikirin anak dan suamimu. Engkau tidak pernah pikir saudaramu yang lain. Je denkt alleen maar aan je eigen gezin, aan je man en je kinderen, maar nooit aan andere mensen. 30 tahun yang lalu. Dat is 30 jaar Tapi geleden. saya Masih ingat? ingat terus. Maar ik herinner het me nog. Disitulah saya bilang, oh yes. En toen dacht ik, Saya oh ja, datang, Tuhan, Heer, benar. u heeft gedaan. Kenapa saya tidak bisa mengasihi orang lain? Waarom kon ik niet van een ander houden? Saya penuh kepahitan. Ik zat vol met, ik was verbitterd. Saya penuh sakit hati. Ik had zelf heel veel pijn in mijn hart. Bagaimana saya bisa ngasihin orang lain? Hoe kon ik dan van een ander houden? Pada waktu saya benahi, En toen ik het ging verbeteren, sekarang saya bilang, Tuhan, en nu zeg Heer, ini semua hanya anugerah-Mu. het is alleen maar door uw genade. Saya tidak usah berpura-pura lagi mengasihi saudara Ik kita. hoef niet meer nep te doen om iemand aardig te vinden. Iya kan? Dulu saya bisa. Vroeger kon ik dat heel goed. Heel nep. Udah gitu saya bilang, Nee, altijd heel aardig, maar iya. dat was Tapi nep. apakah saya vrede? No. Had ik toen vrede? Nee. Tapi sekarang saya vrede aja. Ik heb ook vrede. Wij doen ons best untuk mengasihi. Kalau kurang-kurang, ya sudah mau We doen ngomong ons apa. best om een ander lief te hebben. En als dat niet genoeg is, ja, dan wat kan ik doen? Tapi saya mencoba Maar yang ik probeer terbaik. het om het beste te geven. Sekarang saya tidak usah fokus hanya kepada family saya. Saya bisa lebih bisa fokus Ik kepada kan ik hoef nu niet alleen maar te focussen op mijn gezin, maar ik kan ook anderen lief hebben. Tuhan kita luar biasa apa tidak? Dus God is goed, amen. Ini bukan gagah perkasa kita. Niet door onze macht, Nee, niet door onze eigen kracht, tetapi karena kasih karunia. maar echt door zijn genade.
Kalau kita, firman Tuhan katakan, kalau kita berkata, Wanneer wij zeggen, oh Tuhan, aku mengasihimu, oh ik hou zoveel van u, tetapi saya benci sama si itu saudaraku. maar ik haat die en die. Tuhan katakan kita apa? Pembohong. Dan zegt de Heer ook, ja maar dan ben je een leugenaar. Dat is firmannya katakan. Dat is wat zijn woord zegt. Mau cari 1 Yohanes 4, coba lihat. 1 1 Yohanes Yohanes 4:20. Bukan saya yang bilang. Als iemand zegt dat hij van God houdt, maar een hekel aan zijn broeder heeft, is hij een leugenaar. Als hij niet van zijn broeder houdt, die hij kan zien, hoe kan hij dan van God houden, die hij nooit heeft gezien? Amen. Yang dilihat aja nggak bisa, apalagi Degene die je Tuhan. ziet, daar kan je niet van houden. Hoe kan je dan van God houden? Yang nggak kelihatan tuh Die je jauh. niet kan zien. Itu aja. Ya. Itu Tuhan kita luar biasa. Onze Memang God is zo goed. kita ini manusia tidak bisa berbuat baik sebenarnya. Wij als mens zouden eigenlijk niet Sebenarnya. iets goeds kunnen doen. Dasarnya manusia itu jahat, bilang lah. We zijn zondaars. We zijn gemeen. Gemeen, itu dasarnya. Dat Tapi is karena de- Tuhan Yesus kita bisa lakukan. Maar door Jezus kunnen we het wel. Kita bisa berbuat baik. We kunnen goed doen. Karena barang siapa yang berbuat baik itu berasal dari Tuhan. Coba kita lihat. Laten we Kita kijken. tutup dengan 3 Yohanes 1. 3 Johannes 1. Ya, cuma satu sih 3 Yohanes. Ayat 11. Dat is cuma dat Vers is- 11. Ja. Volg dit slechte voorbeeld niet na, mijn vriend, maar het goede. Wie goed doet, is een kind van God. Maar wie kwaad doet, kent God niet. Jadi kita ini bisa berbuat baik Dus we kunnen goed doen. karena Roh Kudus Vanwege de Yesus Heilige Geest. Jezus. yang sudah menebus kita. Die ons al heeft vrijgezet. Amen. Ya. Tidak ada manusia yang bisa berbuat baik Er is geen mens die dari alleen maar goed kan doen dasarnya ya. vanuit de kern. Tapi kalau itu kita bisa berbuat baik itu berasal, perbuatan baik itu berasal dari Tuhan, gitulah. Wij kunnen goed doen. Dat is goed doen itu Dat is het, van God. ja, Ya. het komt van God. Ya. Principe van God. Ya, jadi lakukan saja Dus doe dit sebaik mungkin. zo goed als u kunt. Jangan takut salah. Wees niet bang om fouten te maken. Salah juga oke, Fouten maken is ook oké. bisa diperbaiki. Kunnen van leren, kunnen we verbeteren. Nah, seperti yang dikatakan mungkin tidak usah dibuka di Galatia 6 kalau tidak Galatia salah, 6. ayat 10 dikatakan Vers 10 wordt gezegd. berbuat baiklah selama engkau masih bisa lakukan. Doe het goede zolang u dat nog kunt. Jangan takut salah, saya tekankan. En wees niet bang om fouten te maken. Saya juga lakukan apa yang dikatakan di dalam roh saya. Ik wil ook gewoon volgen wat de geest mij zegt. Saya berusaha untuk tidak argumentasi dengan pikiran saya. Ik wil niet te veel Ja. in twijfel gebracht worden door mijn eigen gedachten. Oh ya benar nggak ya? Nanti dia begini, nanti dia Om maar steeds te begini. denken van ja, zou ik dat wel doen? Is het wel goed? Nanti kalau Twijfel dia aan tolak. jezelf. En wat als diegene nee Oh, zegt? iya. Aduh, Dan kan gitu. doet dat weer pijn. Tapi saya bilang Tuhan, Dus Heer, tolong saya. help mij. Kalau Tuhan yang suruh, Als de Heer zegt dat ik dat moet doen, that's it. dan ga ik dat doen. Jalannya juga enak. En dat pad zal ook makkelijk Ja, te kan? bewandelen zijn. Tadi seperti saya cerita yang kesaksian saya yang ke begrafenis, Zoals ik het net zei, de getuigenis van de ya begrafenis. sedikit lagi terus sudah berangkat pagi-pagi. We waren al 's ochtends vroeg weggegaan. Sampai ibadah persis half De 10, dienst half was- 11. Saya datang itu de deur mau ketutup. En we kwamen precies op tijd, de deur wilde net dicht gaan, maar we waren kita er. duduk. We gingen zitten. Ya, tung tidak banyak orang. Nou, er niet heel veel mensen. Nee. Alleen familie dari mereka. Alleen de familie. Jadi kita duduk di belakang. Dus we zaten achter. Sesudah selesai kita ke begrafenis Daarna gingen we naar bersama-sama. de begrafenis met z'n allen. Kita dengan kopi-kopi ya. Ja, Ja. koffie. Ya, berapa sampai jam 1 kelar. En toen was het om 1 uur Ini afgelopen. kesaksian lagi, tambahan aja lah, udah kelar seperti ini. Terus
Terus kita masuk, terus kita kemana nih jam 1 udah Nou, het was kelar. 1 uur. Toen dachten we, nou, wat gaan we nu doen dan? Was mooi weer die dag. Amen, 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 amen. Dari Geleen kemana? Wat gaan we doen? We zijn nu in Geleen. Wat gaan we doen? Gaan we naar Roermond. Natuurlijk gingen ze shoppen in Roermond. Hari senang, Het was hati een fijne senang. dag. Het was een mooie dag. Pulang dengan We senang. gingen naar huis met vrede. Penuh ucapan syukur. Met heel veel blijdschap. Mau apa lagi? Wat wil je? Tuhan Yesus baik. De Heer Amen. Jezus is goed. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. God zegen jullie God allemaal. zegen. Yes. Haleluya. Terima kasih juga yang sudah menyampaikan firman. Dank u wel voor het woord die u heeft gegeven. Semua karena kasih anugerah Tuhan. Alleen maar door de Gods genade. Kita diingatkan kembali selalu oleh Roh Kudus Dat we ons mogen beseffen voor de Heilige Geest. dan selalu ditolong oleh Roh Kudus. Dat de Heilige Geest ons altijd helpt. Ya, puji semua diberkati dengan firman Tuhan. Bent u gezegend met het woord? Kasih Tuhan itu memang tak terbatas. De liefde is zo groot. Dia dapat mengubah dalam sekejap saja. En Hij kan ons veranderen zo. Apa yang tidak bisa semuanya jadi bisa. Alles kan gebeuren met God. Haleluya. Mari kita sama-sama berdoa untuk Laten we kepala gebeden kita. voor onze voorganger. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu hari ini. Dank u wel voor het woord voor deze dag, Heer. Ya firman-Mu ya dan amin. Het woord is ja en amen. Kami percaya Tuhan Wij geloven setiap firman-Mu yang ditabur di tempat ini elk woord dat u hier plaatst dan setiap kami mendengarnya Tuhan, en die het horen, boleh kami terima di dalam roh-Mu Tuhan. dat we het in onze geest mogen ontvangen. Sehingga kami Tuhan Dat wij hier boleh hidup di dalam kebenaran firman-Mu. mogen leven in uw waarheid. Biarlah Tuhan setiap pengajaran yang diajarkan kepada setiap kami En dat alle leer dat wordt gegeven, dat in ons boleh kami geplaatst terus wordt. renungkan Dat we daarover mogen nadenken. untuk terus ya Tuhan mengingat akan segala perbuatan-Mu Om te denken aan uw goedheid. dan kami lakukan. En dat we daar mogen volgen. Berkati Ibu Gembala Nana yang telah menyampaikan, Wilt u onze voorganger zegenen? berkati kesehatannya, Haar gezondheid, rumah tangganya, haar familie, gezin, keluarganya semua Tuhan. alles Heer. Tuhan yang memberkati. Zegent u Biar haar. pakai Ibu Nana terus ya Tuhan Gebruikt u haar nog meer untuk pelayanan atau dimanapun saja Tuhan berada, voor welke bediening dan ook. sehingga nama-Mu semakin dipermuliakan. Dat uw naam verhoogt. Terima kasih Tuhan. Dank u wel. Kami percaya Tuhan. Wij geloven Kami datang tidak cuma pada saat kami kembali. dat u niet zomaar Kami komt. akan menerima Tuhan semua Dat we mogen ontvangen berkat-berkat-Mu yang luar uw biasa. zegeningen. Di dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Oke. Kita akan masuki mededeling. We hebben nog een aantal mededelingen. Minggu depan seperti biasa akan ada dienst jam 10 dimulai. Volgende week hebben we weer een dienst om 10 uur. Dan hari Jumat ini En aankomende vrijdag akan ada beachstone. we hebben een bidstond. Dimulai jam 7:30 malam. Het begint om 7:30. Adres di Indus nomor 60. Het adres is in de 60. Ya, di rumahnya Bro Theo dan Sus Rida. Bij broeder Theo en zus Inta. Dus semuanya boleh altijd welcome ya. Iedereen is Oké. welkom om te komen. Oke, terima kasih. Saya panggil yang jarige Shirley. En ik wil de jarige naar voren halen. Shirley. Hey. Hoe oud, hoe jong ben je? 21. Wow. Dulu saya kenal dia Ik kende haar. masih umur berapa ya? Umur berapa dia? 5 of zo. 5 years? Oh, so. Saya siar. Sekarang sudah 21 tahun. Ze is nu sudah alweer gadis. 21. Echt al een jonge Oke, vrouw. kita berdoa buat Shirley yang berulang tahun hari Laten we ini. bidden voor Oh, Shirley. tanggal 4 Juni, sorry. Ya, 4 Juni. Terima kasih Tuhan Yesus Dank u wel, Heer Jezus. untuk umur yang telah tambahkan setahun untuk Shirley. Dat u weer een jaar erbij heeft gegeven voor Shirley. Kami percaya Tuhan, Wij Engkau geloven akan pakai dia lebih lagi Tuhan. dat u haar nog meer zal Biar gebruiken. Tuhan memberkati ya Tuhan. Zegent u haar Setiap apa yang dia inginkan Tuhan in haar hartsverlangen. sesuai dengan rencana-Mu. Dat het in En dan overeenstemming mag zijn kami met u. percaya Tuhan, En
geloven jullie akan menjadi pelayanmu Tuhan Yesus. dat als jullie een dienaar mag zijn van u, Dan dia akan Jezus. melayani Engkau lebih ya Tuhan. Dat u mag dienen nog steeds. Berkati kesehatannya, Zegent haar gezondheid, pergaulannya, di dalam pergaulannya, omgangnya Tuhan. haar omgang en Juga relaties. di dalam dekat dengan Engkau Tuhan lebih lagi. Dat u dichter tot haar mag Sehingga komen. dia Tuhan Allah menjadi anak-Mu yang Kau berkati juga Tuhan. Dat zij ook een zegening voor anderen Kami mag zijn. percaya Tuhan, Wij geloven berkati juga untuk kakak dan adik juga adik kakak dan juga orang tuanya. dat u haar ouders en haar Biarlah broers en mereka zus menjadi zal keluarga yang zegenen. takut akan Engkau Dat het gezin ook vrezen voor u dan mag juga hebben. melayani Engkau. En u mag Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Dalam nama In Yesus. de naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Coba kita nyanyi dulu. Oke, ada satu kesaksian. We hebben nog een getuigenis. Oh, Om Ding. Oh, oke. Oh iya. Selamat pagi semua. Goedemorgen iedereen. Di Papa Teddy, di Mama dia pun Bini. Jadi Voorganger. beta di gereja APSM di Beverwaard. Ik ging naar de kerk in Beverwaard. Maar ada beta dapat undang dari beta punya dia pun Papa Lodi, beta pun teman yang baik sekali. Dia dulu waktu beta sakit betul, dia pun Papa tolong beta dengan Lucien semua itu. Lah beta ini oh ya Nederlands. Ja, Nederlands. Ik wou zeggen, ik werd hierheen gebracht door uitnodiging van Renski en Sandra. Ik ben hier gekomen, maar ik zit bij de APSN al 3 jaar. Maar ik zit daar ook in de catering en ik heb grote feesten gegeven voor Jezus Fest en deze voor Jezus. Maar ik wil alleen zeggen, mijn hart gaat toch waarschijnlijk hieruit. Ik heb mijn papa Teddy gebracht. En ik wil graag bij deze permissie vragen aan iedereen of ik hier mag komen, of ik hier welkom ben. Ik denk in mijn hart, ik zei net ook nog even een stukje wat de profetes had gezegd over God. God doet alles op zijn tijd, niet op onze tijd. Amin. En we moeten geloven in God en alles achter ons laten. We kijken alleen naar voor. Ik heb heel veel meegemaakt. Ik heb 3 opnames in Spiritische Eredivisie gezeten. Ik was vroeger Europees kickbokser was ik. En toen hebben ze daarna, in de 2 weken hebben ze overdosis LSD met bier gegooid. Beta pushing, ik was helemaal door de war. En toen hebben Lodi en Lucien mij geholpen. En toen ook in de kerk in Rotterdam bij de Groothandelschool daar. Maar ik wil eens zeggen, ik heb in overleg met papa Teddy, ik heb permissie van boven Teddy gevraagd. Waarschijnlijk stap ik hier ook, wil ik graag weer door worden. Want het is een geweldige kerk en God is overal, dus het maakt niet uit waar je zit. Maar ik zeg, God in mijn belevenis is God altijd bijna weg. Ook toen ik in de ICD zat. Een politieagent heeft mij bijna vermoord in de GGZ-instelling. En God heeft het zo gelaten en maar God zei 3 maanden geleden, hij moet aangeklapt en nu loopt er een rechtszaak tegen hem. Want hij heeft mij bijna vermoord, maar ik wist dat Jezus was bij mij. Amen. Jezus heeft mij nooit gelaten. Ik weet zeker ook, en ook zeg maar wat de person, als je op iemand boos, je mag op iemand boos zijn, maar niet langer dan 24 uur, staat in de Bijbel. Dus als je s'avonds boos bent op iemand, moet je de volgende dag al vergeven zijn. Want je moet eerst van jezelf houden, dan ga je pas van iemand anders houden. Maar ik wil zeggen, terima kasih banyak Papa Teddy, je mama, beta kira, beta masuk di gereja ini, beta minta permisi. Kalau beta mau datang, ik ben welkom. Ik ben echt thuis in deze familie. Amen. Mari kita akhiri kebaktian kita. Laten we deze dienst sluiten. Ik nodig u om op te staan. Ik wil u vragen om op te staan. Yesus Tuhan penolong hidupku, tuntun jalanku di jalan, pimpin langkahku melakukan kehendakmu. Yesus Tuhan penolong
jalan kebenaran. U bent de waarheid en de weg. Engkaulah kebenaran bagi kami. U bent de waarheid voor ons. Dan Engkaulah kehidupan bagi kami, Tuhan. En u bent ons leven. Di mana firman-Mu yang telah Kau tabur di tempat ini, Het woord dat u hier heeft gezaaid. melalui hamba-Mu sesenana, Tuhan. Door uw dienstknecht Heer. Terima kasih Bapa, Dank u wel. bahwa kami harus hidup di dalam Roh-Mu. Dat wij moeten leven in de geest. Karena Roh-Mu yang telah Kau berikan kepada kami ada di dalam hati kami. Want de geest die u heeft gegeven leeft in ons. Dan biarlah kami mendengar Dat wij mogen horen. dan kami dapat melakukan kehendak-Mu. En dat we mogen handelen naar uw wil. Karena kami harus terus Maar we moeten door belajar kepada Roh-Mu yang kudus. blijven leren over uw geest. Dan terus menerus belajar En we blijven doorleren. apa yang kami perbuat. Maar wat wij doen, Kami akan lakukan yang terbaik. dat we het beste mogen doen. Karena Engkau telah mengajar kami. Dat u ons hebt geleerd. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu. Dank u wel, Vader, voor het Pagi hari ini, deze dag. sebelum kami menerima berkat daripada-Mu, Tuhan, Voordat we de zegening zullen ontvangen. kami berdoa juga untuk teman-teman kami yang tidak dapat datang pada pagi hari ini, We Tuhan. bidden ook voor onze vrienden die deze dag niet konden komen. Kami juga mau berdoa untuk Broeder Albert. We willen bidden voor broeder Albert. Tuhan, Heer, hanya Engkau yang dapat menyembuhkan dia. alleen u kunt hem Hanya Engkau genezen. yang dapat memberikan kekuatan kepada dia. Alleen u kunt hem de kracht geven. Ini doa kami kepadamu, Tuhan. Dit is ons gebed. Kami serahkan semuanya kepadamu, We geven Tuhan. het over aan u, Heer. Keluarga Lidl, De di gezin dalam van Lidl. nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam Jezus Christus. Bahkan teman-teman kami yang sedang lemah, En de vrienden van ons die zwak zijn, Tuhan berikan kekuatan. geeft u hen kracht. Tuhan berikan hikmat kepada Geef hen mereka. wijsheid. Sehingga mereka berdiri Dat ze kunnen staan di kebenaran-Mu, Tuhan. in uw waarheid. Di dalam nama Tuhan In Yesus. de naam van Jezus Christus. Mari kita angkat kedua tangan kita. Laat ons handen opheffen. Kita terima berkat daripada Bapa di surga. En de zegening van de Vader Karena ontvangen. begitu besar kasih-Mu, Bapa. Want zo groot is uw Sama liefde. persekutuan Roh Kudus yang Het manis gepaard gaat met de Heilige telah Geest. menyertai saudara dan saya. Die met u is en met mij. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Gezegend is uw huwelijk in de naam van Jezus Diberkatilah Christus. anak-anakmu. Gezegend zijn uw kinderen. Diberkatilah menantumu. Uw schoonkinderen. Bahkan diberkatilah cucumu. Uw kleinkinderen. Pekerjaanmu. Uw werk. Pelayananmu. Uw bediening. Bahkan mereka yang belum mempunyai istri atau mempunyai suami. En voor die nog geen levenspartner hebben. Tuhan akan menyediakan semuanya. Heer, u zult alles voorzien. Di dalam nama Tuhan In Yesus de naam Kristus. van Jezus Christus. Kami terima berkat daripadamu. Ontvangen wij uw zegen. Berkat Abraham. De zegen van Berkat Abraham. Ishak. Zegen van Berkat Isaac. Yakub. En die van jou. Kami terima hanya di dalam nama We Tuhan Yesus ontvangen in de Kristus. naam van Jezus Mari kita katakan Christus. bersama-sama. Laten we gezamenlijk zeggen. Amin. Tuhan Yesus memberkati.